In Noord-Burgum heeft Vitens een slimme waterput geplaatst. Het drinkwaterbedrijf heeft hiermee een wereldprimeur. De put is een unieke innovatie van Vitens, KWR Watercycle Research en bouwbedrijf Koninklijke BAM. Drinkwaterbedrijf Vitens moest al eerder een gedeelte van het noordelijke waterwinputtenveld van drinkwaterproductielocatie Noord-Burgum sluiten vanwege verzilting van het grondwater. Deze verzilting bedreigt het voortbestaan van de gehele productielocatie. De andere drie waterwinningen in Friesland kunnen het eventuele wegvallen van Noord-Burgum niet opvangen. Het project is dan ook van groot belang voor de drinkwatervoorziening in Friesland. Ja, vandaag wordt er een slimme put geïnstalleerd hier in Noord-Burgum bij het waterstation van Vitens. Wat is een slimme put? Dat is een put die gelijktijdig brak- en water en zoetwater gescheiden kan oppompen. En dat doet hij heel slim. Het brakke water brengt hij weer in dezelfde put op grotere diepte terug. En op die manier krijgen wij geen last van brak water in onze zuivering. En kunnen we goed zoet water blijven winnen op deze locatie. Ja, want de laatste jaren is dat problematisch geworden, het winnen van zoet water? Nou, dat is al tientallen jaren een klein probleem hier. We hebben vroeger veel water onttrokken. En door de verzilting die daardoor ontstond, hebben wij dit puttenveld moeten sluiten. En nu met deze nieuwe techniek kunnen we dit puttenveld weer opnieuw in bedrijf nemen. En dat is wel heel mooi, omdat we vanuit dit station Noordoost-Friesland heel goed kunnen bedienen. En die verzilting, is het iets waar wij als inwoners van Friesland ons zorgen over moeten maken? Of is dat een proces wat eigenlijk al heel lang gaande is en waarvan je zegt, van met dit soort ideeën lossen we dat op? Ja, verzilting in Nederland hoort bij elkaar. In Nederland komt verzilting veel voor. Ook in Friesland. Het is een heel langzaam proces. En voor de drinkwatervoorziening is het niet een heel groot probleem. Maar we kunnen met deze techniek wel weer hier water winnen. In de slimme put wordt geboord tot een diepte van 200 meter. Op 150 meter diepte zit een brakwaterlaag. Daar worden filters geplaatst, zodat op 60 meter diepte zoet water kan worden gewonnen. Het brakke water dat op 150 meter zit, wordt naar 180 meter teruggepompt. Ja, u zei het al, een slimme put. Deze put die moet zelfdenkend gaan worden, zelfsturend? Ja, er zitten allemaal meetsensoren in deze put. En die meten eigenlijk de gehaltes aan brakwater en zoetwater. En op basis van de verandering van die gehaltes kan die zichzelf aansturen. En deze slimme put, dat is een compleet nieuwe vinding van u? Ja, dit is een hele nieuwe innovatieve methode om zoetwater te winnen op deze manier. Ja, en die hebben we ontwikkeld binnen Vitens. Samen met bouwbedrijven BAM en Kiwa of KWR Waterinstituut. Is er al interesse voor in het buitenland of elders in Nederland? Ja, overal waar je lage deltas hebt, lage deltagebieden, is sprake van verzilting door opkomende zeespiegel. En bijvoorbeeld in Suriname, maar ook in Florida hebben ze er ook last van. En daar is al interesse in getoond om deze techniek mogelijk toe te passen. De ontwikkeling hiervan is vrij snel gegaan, heb ik begrepen. We hebben ongeveer ruim een jaar aan de ontwikkeling gewerkt. Het idee lag er iets langer en de ontwikkeling zou dus ongeveer binnen een jaar gebeuren. Noord-Burgum voorziet elke dag ongeveer 150.000 mensen in de omgeving van hun dagelijkse kraanwater. Nou, nog even voor alle Friezen, want ik hoor geregeld om me heen van ja, wij krijgen alles water uit het Burgumermeer, maar dat is niet zo, hè? Nee, Vitens is een grondwaterbedrijf. We winnen eigenlijk al het grondwater, alle drinkwater we maken komt uit de grond, vanuit grondwater. Dus we gebruiken geen oppervlaktewater voor de bereiding van onze drinkwater. En met deze installatie zijn we verzekerd van zoet water de komende jaren? Kunnen we vele tientallen jaren vooruit, ja, klopt. Het project, dat ongeveer €350.000 kost, wordt mede gefinancierd door het ministerie van Economische Zaken. De provincie levert een bijdrage vanwege het grote belang voor de drinkwatervoorziening.